Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Zijne Majesteit Holland opnieuw een drugstransport heeft onderschept. Het is het zoveelste drugstransport en het is al een paar dagen geleden gebeurd, namelijk op 24 november. Pas vanochtend is het bekendgemaakt. Het gaat om een drugstransport van 511 kilo cocaïne. Bij de onderschepping is gericht op de motoren van het drugsbootje geschoten. Het is alweer de 7e vangst sinds de aankomst van het Nederlandse marineschip in het Caribisch gebied in september. Het marinepatrouillevliegtuig van de kustwacht zag 24 november een verdacht bootje. Het stationsschip kwam direct in actie en na een snelle actie zagen de mensen van het drugsbootje dat er niks anders op zat dan zich over te geven. Daarvoor gooiden ze alle drugsbalen overboord. Die zijn onderschept en uiteindelijk zijn de verdachten en de drugs overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. De smokkelaars wachten vervolging in de Verenigde Staten. Honden doden struisvogels. Zeer treurig nieuws. Afgelopen weekend bij de Ostrich Farm hebben zwerfhonden, tenminste honden die op straat leven, dat is het idee, 4 struisvogels doodgebeten en andere verwond. Echt een slachting hebben ze aangericht bij de Ostrich Farm. Het gaat om struisvogels die geïmporteerd zijn uit het buitenland en waarvan het management nu zegt dat we dit moeten voorkomen met z'n allen. Dat is logisch. En hoe doen we dat? Ja, op de eerste plaats proberen zij de Ostrich Farm zo goed mogelijk dicht te houden dat honden niet binnen kunnen komen. Dat is nu wel gebeurd, maar ze willen de overheid vragen aandacht te besteden aan het probleem van zwerfhonden op straat. De AVP wint de verkiezingen op Aruba. Dat gebeurde na de verkiezingen van afgelopen vrijdag. In de ochtend van zaterdag, rond 3:00 keek ik op de internet en zag ik uitzinnige aanhangers van de AVP op straat al bezig zijn met de eerste festiviteiten. Afgelopen zondag, gisteren, was er de hele dag ruimte voor een karavaan van AFP-aanhangers. Na 2 regeringen van de MEP is de AVP weer aan de beurt. De mensen op Aruba hebben sinds 1986 elke keer AVP-MEP stuivertje laten wisselen. Meestal na 2 coalitieregeringen of 2 regeringen. Nu is het weer de beurt aan de AVP en dat werd met veel plezier ontvangen bij de aanhangers van de Groene Partij. Ze gingen van 7 naar 9 zetels. De MEP ging van 9 naar 8. En er zijn 21 zetels in het Arubaanse parlement. Dus er zal nu gezocht moeten worden naar een coalitie. Nou, de 2 partijen lijken niet snel met elkaar samen te gaan werken. De partij Futuro die heeft 3 zetels gehouden. Dus alles ligt voor de hand dat de AVP met Futuro gaat werken voor een coalitie. En dan heeft de PPA van Otmar Olibert ook nog 1 zetel gehaald. Opnieuw vluchten daders weg van een auto-ongeluk. Dat gebeurde vannacht bij Beurs. Vond een auto-ongeluk plaats waarbij 3 voertuigen betrokken waren. Aanzienlijke materiële schade. Maar volgens getuigen ging een witte Toyota vanuit Beurs de weg op. Terwijl een nieuwe Daihatsu vanuit de richting Rignald Recordina, de weg Rignald Recordina, kwam. Een van de 3 voertuigen zou vervolgens tegen de andere 2 zijn gebotst en daarna doorgereden. Dus op de foto's ziet u nog maar 2 wagens. De derde is er vandoor gegaan. Volgens getuigen gaat het om mensen van Latijns-Amerikaanse afkomst. En het wordt gemeld omdat de laatste tijd veel berichten gaan dat mensen een ongeluk veroorzaken en er daarna weer vandoor gaan. De politie heeft de zaak in onderzoek. Minister Sylvania legt de SG regels op. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft een brief geschreven aan secretaris-generaal Charles Melfort om onnodige spanningen te voorkomen. De minister benadrukt dat het belangrijk is samen te werken aan een gestructureerde aanpak om vervelende situaties in de toekomst te voorkomen. Met andere woorden, de minister wil niet met iets geconfronteerd worden zonder dat hij daarvan op de hoogte is. En de SG moet hem op de hoogte brengen van alles wat er gebeurt op communicatiegebied. Bijvoorbeeld het interview met Gisette Seferina. Zij is entomoloog, zij staat op non-actief al 1,5 jaar en de minister werd geconfronteerd dat zij interviews geeft. En dat was hij niet mee eens. Hij wil dat de SG, Charles Melfort, hem beter op de hoogte brengt van alles wat ruilt en zeilt binnen het ministerie.
En dan CFT heeft vragen over de begroting. Deze week vindt de begrotingsbehandeling plaats in het parlement van de Curaçaose begroting. In een brief van het College Financieel Toezicht aan minister Silvania, die ook minister van Financiën is, wordt aangegeven dat 2 punten die de afgelopen tijd veel aandacht hebben gehad, namelijk het project om vuilnis gratis in te zamelen, of mensen kunnen gratis hun vuil dumpen, dat die kosten daarvoor niet zijn opgenomen in de begroting. En ook het project om mensen die langdurig zonder water zitten de mogelijkheid te geven om dat weer aan te sluiten. Dat moet ook in de begroting worden opgenomen, al dus het CFT. En dan gaan we deze week naar de behandeling van de zaak Venema. De zaak Venema heeft veel aandacht gekregen, ook omdat de Fondation, de stichting Peter R. de Vries, geld had uitgeloofd voor mensen met de tip. Het gaat om een Nederlandse man die op Curaçao in 2019 verdween en uiteindelijk werd zijn pick-up bij Zoet aangetroffen. De behandeling van de zaak staat nu gepland op 11, 13, 16 en 18 december. Er zijn 5 verdachten en de rechtbank heeft dus 4 dagen uitgetrokken. In totaal zijn er 5 personen gearresteerd, 3 vrouwen en 2 mannen. Een deel van hen waren echt nog heel jong toen Mike Venema verdween. Hij verdween in 2018. Ze zouden hem in slaap hebben gebracht, whisky in hem hebben gegoten, het ongeluk hebben veroorzaakt doordat hij overleden is en daarna met zijn pick-up naar Zoet gereden. Er zijn heel veel zaken aan heel veel kanten aan deze zaak, ook omdat er zoveel mensen bij betrokken zijn. Dus dat betekent dat er 4 dagen lang gekeken zal worden wie waarvoor verantwoordelijk is. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Op 9 december staat de hele wereld stil bij de Internationale Dag tegen Corruptie. Dat is een belangrijk moment voor Curaçao ook om even stil te staan, zo zegt de organisatie Transparency International. Curaçao moet stilstaan en nadenken over de inspanningen tegen corruptie. Wat doet het land en wat kan het land beter doen? 10 jaar geleden kondigde Transparency International al aan dat Curaçao moet toetreden tot het VN-verdrag tegen corruptie. Dat gebeurt nu. Dat is nu in juni 2024 gelukt, dus in 2013 werd het aangegeven. Het is uiteindelijk gelukt. Verder transparantie in de financiering van politieke partijen bevorderen. Financiering en capaciteitsopbouw van wethandhavingsinstanties als prioriteit stellen. En meer onafhankelijkheid en verantwoordelijkheid garanderen in de publieke sector. Volgens Transparency International zijn er stappen gezet, maar kan Curaçao nog meer doen in de strijd tegen corruptie. Dan gaan we naar iets heel anders, aandacht voor eigen cultuur. Afgelopen zondagochtend bij Museo di Tambu Shonkola hebben de verschillende organisaties, onder meer Fundación Cultural Sembra Alegria, een mooi project afgesloten. Het project heet Konopap na Kabaya Bieu.
Dat betekent, vrij vertaald in het Nederlands, dat je voortborduurt op de kennis en ervaringen van eerdere generaties om zo verder te komen. En in dit geval ging het om de cultuur. De kinderen leerden onder meer wals, mazurka, tamboe en seu dansen. En ze kregen ook les daarin en uiteindelijk een mooi diploma. Het is belangrijk dat de cultuur van Curaçao wordt doorgegeven, zo zeggen de organisaties. En dit is daar een mooi voorbeeld van. Een andere activiteit van afgelopen weekend was dat van de Stichting Alzheimer. En we hebben deze beelden gekregen van Anthony Heile. Hij zegt dat afgelopen zaterdag de cliënten van Stichting Alzheimer een feest in de buitenlucht hadden gegeven. En dat was mogelijk gemaakt door sponsoring van Landsloterij en Happy Villa's. Voor deze gelegenheid was Hubert Scherptong aanwezig en die wist de hele groep te vermaken met mooie liedjes. En het was vooral belangrijk dat er werd stilgestaan door de Stichting Alzheimer voor alle mensen die zich inzetten voor deze organisatie. En dat is belangrijk om daar aandacht aan te besteden. En dan gaan we naar internationaal nieuws. In Haiti zijn bijna 200 mensen omgekomen tijdens een gewelddadig weekend in de hoofdstad van Haiti. De Verenigde Naties melden dat een bendeleider een bloedbad heeft georganiseerd tegen voodoo-beoefenaars. Volgens de burgerorganisaties Comité voor Vrede en Ontwikkeling werden de moorden aangestuurd door een bendeleider die ervan overtuigd was dat de ziekte van zijn zoon werd veroorzaakt door aanhangers van de voodoo-religie. Hij besloot daarop alle ouderen en voodoo-beoefenaars die volgens zijn verbeelding in staat zouden zijn een vloek op zijn zoon te werpen op wrede wijze te straffen. Dat leidde tot 184 doden. En dat is een voorbeeld van het ongelooflijk gewelddadige situatie in Haiti, waar bendes de wet aan hun laars lappen en doen wat ze willen. En daarmee is dit jaar alleen al een aantal bereikt van 5000 moorden in Haiti. Het zijn ongelooflijke cijfers. Het is een gewelddadig jaar geweest. Heel veel mensen hebben geen huis. Veel kinderen leven op straat. Er is veel geweld. Het is een vreselijk jaar geweest voor Haiti. We gaan morgen weer verder met meer nieuws. En ik hoop dat u er dan weer bent. Het allerbeste. Tot ziens.